Boskant Open Air heeft dit jaar uitgebreider uitgepakt als vorig jaar. 'S Middags was er voor kinderen veel vermaak, waardoor ook hun ouders op hun gemak konden genieten van het festival. Paul en Dennis, eigenaren van de Vriendschap in Boskant en initiatiefnemers van dit festival, vierden zo het tweejarig bestaan. 'S Avonds trad eigenaar Paul op met de Foute Esther Band. Een band met lekkere foute nummers waar iedereen graag op danst. Nou, Boskant Open Air hebben we eigenlijk in het leven geroepen om iets voor de Boskanters te gaan betekenen. Dat ze ook een eigen feestje hebben. Nou, we hebben voor de kinderen dansen georganiseerd. We hebben de springkussen, we hebben sminken. Ja, eigenlijk van alles. Een goochelaar, een clown die allemaal met ballonnen leuke dingen maakt. Ja, van alles. Ik geef jou papa en mama. Maak even één vuist en hou hem goed dicht. Met je andere hand erbij. Oké, okay. Leg die maar even neer. Ga ik er eentje weghalen. Papa of mama, mag je het nu zeggen? Papa. Papa, oké. Okay. 1, 2... Wacht even. Ik heb wat fout gedaan. Want je mag een papa en mama konijn nooit bij elkaar stoppen. Weet je waarom? Kunnen we even kijken? Dan krijg je... baby konijntjes, zie je dat? En bekijk ze even, het zijn echte konijntjes. Oh, willen jullie even opzij, dan kunnen we het in beeld brengen. Zo? We zullen het even laten zien. Vertel eens Agnes, hoe heb je leren sminken? Ja, ik werk zelf in de kinderopvang, dus ik heb heel veel geoefend met kinderen. En daarna ben ik cursussen gaan volgen, en verschillende cursussen. En nu ben ik eigenlijk begonnen met mijn eigen bedrijf, was met sminken. Kijk eens, dat is een heel leuk verhaal. Ik heb al heel veel mooie smink gezien. Wat is je specialiteit? Ja, eigenlijk van alles. Vlinders tot tijgers tot draken, prinsessen, piraten. Je sminkt wat ze graag willen? Ja, alles. Wat ze willen. Tja, hoe vind jij het hier? Heel gezellig. Kom je hier vaak? Ja, heel vaak. En wat is hier zo gezellig dan? De mensen en het personeel. En wat nog meer? Ja, ik ben wel benieuwd. Het eten, die komt hier goed eten. Vanavond hebben we de live muziek met de Foute Esther Band. En ja, wat is dat voor een band? Ja, wat is het voor een band? Het is een band die ontstaan is eigenlijk uit een grapje. Paul en Esther die traden heel vaak op bij You and Me. En die hadden elke keer best vaker foute nummers erbij zitten. En toen zei Esther altijd, ja, dit is wel leuk voor de Foute Esther Band. En dus is eigenlijk een geintje begonnen. Nou is het een vijfkoppige band, ja, die gewoon geregeld optredens doet.